Zing en Kal Platmiddag. Dat is het thema van een hele gezellige middag in Joorbeek, georganiseerd door Ton Meijsen. Allerlei Limburgse artiesten treden op, in het plat uiteraard. Jullie kallen ook allemaal plat. Ja, 2 jaar geleden maakte ik me zorgen dat de Limburgse taal verloren ging en niet meer gesproken wordt. Toen ben ik begonnen met, toevallig een snoerleidje van Joep Rademakers afgelopen. Dat wordt het eerste truitje. Ik ga t-shirts laten maken, ik ga Ingrid de Rademakers benaderd en gezegd van Ingrid, ik wil het doen voor de Limburgse taal. Morgen de tekst van Dine Pap gebruiken. Ja, dat wordt het eerste t-shirt en van alle t-shirts gewoon 2,50 naar een gouden doel om peuters en kleuters plat te leren kallen. En zo is dit idee ook uitgeboren om de lui bewuster van te maken dat ze plat moeten blijven kallen. Hier werden alleen maar Limburgse liedjes gespeeld vandaag. Ik draai alleen maar Limburgse pleitjes. Gewoon om de lui bewust te maken dat we plat moeten blijven kallen. Onze eigen taal moeten blijven praten. En wie komt nu terecht hier in Joorbeek? Hey, kijk eens. Is toch een pleitje dit? Als je hier de wei op komt lopen, perenboom, een keesje, toen waren de keesjeriep, appelboom, een perenboom, dadels. Ja, dit is een pleitje. In Zittert heb ik dit nog niet gezien. Dit is geweldig. Wij treden allemaal op vandaag. We hebben net de koninklijke fanfare Sint-Cecilia Joorbeek Doornder gehad. Dadelijk Henk en Thijs die zijn zich nu klaar aan het maken, die gewoon liedjes van Carboon zingen en een paar hele rustige van Janse Baggen. En daarna komen de Tony Gitano's, die maken gypsy swing, gypsy jazz met Limburgse teksten. Ook hartstikke chic, hartstikke chic. Geniet van het leven zolang als ze kent, maakt spas en plezier, doe leefst op parent, want straks is het te laat, is dan op zijn spieter van. Kal en zing toch plat vindt plaats in de tuin en op het terras van de broerie. En de broerie, eigenaarstijd hier. Wie heet de broerie? De broerie is dorpsbrouwerij De Maar. En De Maar is eigenlijk de straat hier voor de broerie, voor het gebouw. De begint zijn broerie en dan moet ze een naam hebben. En dan is dat een authentieke naam. Wie is hier betrokken geraakt? Het Kal en Zing Plat evenement is eigenlijk, of niet eigenlijk, dat is aangezet door Ton Meijsen. Dat hij op het terras zat en op een gegeven moment zei het, hier gaat het gebeuren. Ik zeg, Ton, wat gaat hier gebeuren? Ja, zetten we de buren gewoon voor doorbouwen. En hier komt een spantent, daar komt de wc-wagen op de straat, de foodtruck zit voor hier neer en als ze nog een grote tent zit voor daar. Ik zeg, ja, maar en dan komen artiesten en dan gaan we Kal en Zang Plat doen. Ik zeg, Ton, ik doe met. Mij betreft prima. Leuk zelfs, cultuurelement, dat hoort bij een dorp. De wijk in de hubbe, ik zit in een tent en ik lig in die stroomkabel. En de rest zit Ton met zijn team en zijn partners helemaal voor elkaar gebokst. En dat resultaat zien we dan vandaag onder andere. Al die koelen en kultus, ik had al gewerkt en gespeeld nog eens jong. Henk, vandaag treust zich op als Carboon. Als lid van Carboon, daar kregen we ruzie met al die anderen, zeggen ze. Carboon, dat worden heel veel lui. En nu ben ik een van de Carboon, ja. Een van de laatste. En hoe is Ben? In Glen. En we hebben ze als plaatsvervanger. Wie? We hebben ze als plaatsvervanger. Ik heb Thijs van Toormen, de vaste toetsenman van Janse Baggen. Dat doen we dat dekker gewoon zijn kleine optredens, ongeveer 2. Omdat, dat is nog steeds vraag naar dat Carboon-repertoire. En ja, het merendeel van de Carboon die zijn dood. Merk je het goed dat nu het 50-jarig sleten van de Maurits wordt herdacht? Nou, ik merk dat er echt een complete revival van de mijn-historie is. Ik ben naar het geluk van Limburg geweest. En ja, daar word ik toch wel blij verrast om door het 2 keer een nummer van Janse Baggen in te horen. En ook nummers van Carboon komen erin terecht. Dus dat vind ik toch wel bleek toch dat het nog steeds leeft. En terecht natuurlijk. Ja, en terecht. Als zoon van een koelpetter
kan ik inderdaad zeggen van dat is een vergeten historie. En het wordt tijd dat ze eens even wakker geschud werden. Dat ze weten dat die generatie die we in de mol soms 7, 8, 900 meter onder de grond heeft gezeten, dat die toch gezorgd hebben voor de welvaart en weer nu hebben. Zo dadelijk om 3 uur komt mevrouw van het Hoesvoort Limburgs. Die gaat het project uitleggen waar ik dit voor doe, waar ik dit voor bedacht heb. En dan, ja, ik kan nu al zeggen, en dan ga ik de eerste check aanbieden aan het Hoesvoort Limburgs voor het project Julke. Dus van alle t-shirts die verkocht zijn, we hebben een chique check laten maken. En dat weet Sylvia weet dat nog niet, maar die krijgt dadelijk een hele grote zo'n check van me. Jongens en meisjes, die traten zich het zag opgenomen. Kent je even met zingen? De gopen, ja! Da, ja, da, da, da. Da, ja, da, da, hey. De dag begint met slapen, tot de uur of 10. Goed kijkt ze gezet, of dan het ergens banen zien. Dat vult vies bij die slaapshuis van de dag. Hij voelt zich beroerd, dus zenuwen op hem aan. En hij moest solliciteren. Solliciteren. Op zijn al geschreven, 24 brieven. Op zijn al geschreven, 24